Waar gaan we naartoe, mannen? Waar wij naartoe gaan? Ja. Even op het bord kijken, maar voor mij staat daar Amsterdam. Ik denk, ik ga meteen filmen vanaf het begin, mannen, want dat wordt een mooi verhaal deze keer. Dat is waar. Wij zijn nog een kwartiertje, zei hij, hè? Wij zijn een kwartiertje voor de parkeerplek. We rekenen even uit, omzet 50 tot 100.000 euro per week. Kosten, 3 busjes, 3 chauffeurs. Kan niet, hè? En dan ben je gewoon weg. Het is gewoon klaar. Je bent met eigendom of van iemand anders ben jij bezig. En daar hoor je hem gewoon mee te gedragen. Ja. Waar zitten we hier? Wij zitten hier in Gate. Wie eet? Wacht om te gaan horen. Ik wou zeggen, maar ik zie nog geen vliegtuig. Ik zie nog geen vliegtuig. En wat gaan we dadelijk doen dan? Volgens mij begin je te lachen. Slapen. Hey, die opgeblazen erin, die jongen. Ging het? Helemaal goed, jong. Komt die aan. Goeie vlucht gehad. Zo, fijne vlucht. Ja, fijne vlucht. Beetje turbulentie, maar... Ja. Ben je het doen? Ik ben mijn mails aan het bijwerken. Ach de god. Hey beste mensen, dit is Trondheim Airport. En we kijken nu op het Trondheim Fjord. Excuus. En de zee ligt daar zo'n 30 kilometer achter. Zo diep is dat fjord. Lieve mensen, vuurbrand. Hey, was lekker, man. Fantastisch. We moeten nog eigenlijk 2 uur tussen door te komen. We zitten de auto te huren. Kijk eens hoe er buiten zit. Eerste 100 meter. Wat hebben we gedaan, hè, jongen? Het is allemaal perfect. 166 kilometer. Wat staat er? Zelden visje. Wout is hier een beetje... Je moet hier zelf vissen, zeg je? Ja, je moet wel zelf vissen. Oh, dat is een onderdeel. Beste mensen, Zalmrivier. Hoe heet de rivier? Voorda Bruna. Deze pool, daar staat een bordje, is... En dat heet de perpool. De perpool, die is te huur, zou ik maar zeggen. Vergunning kunnen verkrijgen. En ja, het barst hier van de vissers. Mooie diep stuk erin. De Valam. Eerste dag. We kunnen ons niet beheersen.
Even kijken, heb ik een hand. Beetje nat. Alles in orde. Hij gaat gewoon door. Oh god. Wij maken, vriend. Ik ga een Hollands pannetje maken. Met champignons en uitjes, kipfilet, rijst. Wat is dat hier allemaal wat hier aan die muur hangt? Zo donkerblauw, nat. Wat is dat? Omdat ze jou ook ooit hebben uitgelachen. Ja, ze hebben mij ook wel eens uitgelachen, ja. Gewoon dus, poets, weder poets. Dat bedoel ik. Nou mensen, hier wordt bewezen dat degene die het minste doet, het meeste vreet. Nee, waarom lach je nou? Om te huilen. Nu moet ik het zien hier. Moet ik overdomme het zien hier. Nu laat het kijken, man. Nu laat het kijken. Impliciet een complimentje, hè. Toron. Het gaat van Otschenmeer naar Hekrenmagisinetmeer. Mensen, het is 10 graden. Koude poten. Mensen, we hebben te veel wind. Dit is niet de goede plek. De anderen moeten nog even tot deze conclusie komen. Ik ben al zo weg. Ah, dit is hier wel wonderschoon. Hij is fantastisch. Maar? Geen vis. Helder en geen activiteit. Dus je denkt daarover na? Ik denk daarover na, ja. Dat is goed, jongen. Dit is werkelijk goed. Fijn. Je zag wel dat ik er eentje had gevangen, vriend. Kim op de onderste. Gouden, hoe heet dat? Goudgeval. Ja, ja. Ja, ja. En hoe hoog, hoe lang was hij? 17,3 centimeter. Bedoel je centimeter of millimeter? Ja, centimeter. Centimeter, oké. Okay. Voor de argeloze kijker. Oh, je hebt een haakje in je mond. Qu'est-ce qu'on fait? Een droog... Oh, wacht. Laat even de argeloze kijker even zien wat dat is. Laat even inzoomen. Hoe heet die? Laat maar zitten. Echte bubbelvliegje. Hey, veel vissermannen. Maar wij gaan ze verslaan. Husktjarn, meertje in the middle of nowhere.
Gaat het dit worden? Dit gaat worden. Mensen, waar zijn we nu? Hoe noemde jij dit water? De braadworst, nee. Ja. De braadworst noemde jij. Nee, de nonnenvot. De nonnenvot? Laten we wel wezen, we gaan nu waar de dame van de camping ons geadviseerd heeft. Ja. Ze was niet erg into fishing, wat mij betreft. Ja? Ja, wel, ze geeft ons een streepje voor. Dus we gaan vangen hier. Wij gaan hier vangen. Picobello, zero van mij. En nog een keer zero. Oké, boos. Goeie leven. Lekker gekookt, jongen. Hoop op door, meneer Vijver. Heerlijk. Kijk eens hier, in het Zweedse zonnetje. Kijk, die lucht is blauw. Mensen, we zitten hier in de Fangan, in the middle of nowhere. Daar zou een mooi visje kunnen zitten. Zweden, Bear Country, Moose Country. We kijken naar de Fangan. Het is inmiddels 4:15 en we hebben niet gegeten. Ik ben zo slap als een vaatdoek en ik zit op de brug. En daar komt hij, de god van zijn cowboy. Zo. Dat was goed? Hij was uitstekend. Het was voortreffelijk. Geweldig. Thank you.
Hé hey jongens, het gebeurt er allemaal. Kijk. Voor jou een vraag. Mijn visjes. Lekker visjes. Oh, dan was dat die van 30 centimeter. Heren, ik ga jullie even rondleiden in het huisje. Maatje. Nee, dat zijn redelijke verhaaltjes. Nou. Ja, moet je kopje nog bij halen. Heb je de kopje erbij? Nou. Ouders, daar heb ik er ook niet zo heel veel van gehad. Hé, dat bedoel ik. Nou. Maar er zijn mensen die eerlijk zijn. Mensen. De Valan. Een klein beetje. Zit hier vis? Oh. Godverdomme. Daar ga ik daar staan, zeg je. Hey, heb je wel eens van dat spreekwoord gehoord? Stomme motor. Laten zien hoe dat moet. Ik zie hem. Nou niet meer. Hé, hey, wie staat daar? Wat is dat? Een mooi klein relletje. Ja, ja. Ja, ik ken hem nog niet. Yes! De vlag zal. Hey. Oké! Okay. Hey. Na 10 minuten heb ik hier gestaan om te kijken hoe dat die zwerm. En zat ik daar te vissen dan? Daaronder stond jij te vissen, want je had me gebeld. Waarom neem je niet op dan? Voordat ik hem uit mijn waadpak heb, dat duurt even. En toen stond ik hier en er was één grote zwerm. Duizenden van die dingen. Ja, maar moet je kijken. Kijk, beste camera, kijk, ik wijs naar allerlei kringen. Ja. Dat is waar wij fly fishermen naar op zoek zijn. Hup, kring. Hup, kring, daar. Ja, en daar links. Ja. Hé, hey, wie staat daar? Hey, wie staat daar stilletjes gewoon te vissen? Kijk de kringen.
vertel eens. Wat heb je vandaag gevangen, Jan? Ik heb een paar mooie vlakzalmpjes gevangen. Ja? Op de droge vlieg. Dat is heel mooi. Welke vlieg? Op een, hertenhaar. Setch. Ja, setch, ja. Dus dit was de storm. Hier was het vandaag te doen. Hier is het lekker 20 graden, visjes gevangen, dus we gaan nog even door. Hoi! Hoi! Vlagzalmpje. Vlagzalmpje. Aan wie draag je hem op? Aan Bremmetje natuurlijk. Oké, gaat ie. Aan Bremmetje. Storan, halverwege. Kijk eens, mooi riviertje. That's me. We gaan beginnen. Het is niet een favoriete plek, want kijk eens, het water is wat stilletjes. Hey mannen, waar zitten we hier? Wat is dit voor een... Wat is dit voor een hutje? Walhalla! Dit is de rusthut. De zuiper. Hé, hey, we hebben collega-vissers. De zuiper. Mannen met gele jassen. Weet je dat we hier naast de vistrap zitten? De vistrap? Ja, laat die eens even zien. Ah! Daar hebben we gevangen. Maar het mocht alleen niet. Waar je eenvoudig kunt vissen, volgens Marie. Daar zien we een bordje op de boom. Dat betekent, vanaf die lijn gaan wij hier catchen. Jongens, hoe laat is het en nu al aan bier? 12 uur heeft 2. Oh. Het is het eerste biertje wat wij meenemen. En dat gaan we ook vaker doen. Beste mensen, ik ga even naar het menu. Gezondheid op de vakantie. Waar zitten we hier? In de kantine van de camping. Het restaurant heet dat.
van alle boeken pak ik nou een boek wat we al 100 keer bedrinken. Ja, maar het blijft niet. Hé, hey, mannen, wat hebben we hier? Wat hebben we hier? Hey, rendierfilet. Ja, graag. Met paddenstoelensaus. En salaatje. Wat ik toetjes wil benemen, jongens. Ja, een hamburger. Weet ik wel. Dan ga je gewoon voor de vis. Ik heb maar 2 glaasjes gehaald, jullie 3. Ja. Pakken we nog een toetje eruit. Het heet een wafel met slagroom en cloudberries. Cloudberries. Ja. Ik zou het niet weten, maar in ieder geval... berries. Berries. Ik heb zelf gemaakt ijs. Ja. Ja, kennis maakt helemaal niet, maar je kan er wel even voor dat het wel is. En dan, daar kon je niet... eigenlijk met een camper of zo staan, hè? Dat is een fiske camp, hè? Ja. Ja. Beste mensen, wat is die aan doen daar? Jongen, jongen, jongen. Zet nog een zonnebril op. Je kunt toch niks meer zien, man? God, nog en toe. Pik het donker. En daar gaan we dan. 7:12. Een minuut of 10 achter op schema. Nou, die haal ik wel in. Vangamon. Fiskecamp. Hé, hey, daar gaat de baas. De uitzuiger. En dan zijn we hier op onze toch wel favoriete visplek. De brug over de Storam. Even kijken of hier nog kameraden vissen. En die kant niet. Op die kant ook niet. Gaas erop. Nou, dan hebben we de Noordse grens al. Dit wordt namelijk de Noordse grens. Ik denk nog een kilometer of 20 of zo. Denk. Wat was dat voor koffie? Wijntje? Dit is een medium koffietje. Medium? Kan je nagaan wat er laat van worden? Nee. Dat doet het gebeurtje niet mee.
waar zijn we hier, mannen? Is dit de 3A of zo? Zit op Schiphol. Ik 3A en we zijn op de taxi aan het worden. Ik snap niet dat mensen dit niet kunnen vinden. Ik denk dat het busje het niet kan vinden. Dit is zo duidelijk. Ja. Waar rijden we? We rijden nu op de hoogte van Valkenswaard. Jongens, geweldig. Vanmorgen nog broodje jam in Volledalen. En dadelijk frietje mayo. Hi. Alles goed, Lee? Ik weet niet wat ik tegen te krijgen. Jij krijgt niks, want jij hebt geen souvenir. Jawel. Oh, ik wel. Oh, wat erg. Hey, vertel dat nooit tegen mijn vrouw, hè? Nee, zou ik nooit. Ja, dat is goed.